Het dorp mat dat nou ha. Het dorp mat nou dat MFC ha. Het dorp mat die kinderopvang erbij ha. De voetbal moet goed plak ha. Dus ik zal alles doen samen met mijn collega's in het college om wel die mogelijkheid te vinden. Nee, jaren praten is er eindelijk een besluit nam over het multifunctioneel centrum in Veenwouden. Een meerderheid van de rier stemde toonsje na een lange vergadering met een soort insprekers, meerdere amendementen en een volle publieke tribune in met een voorstel van CDA, gemeentebelangen en FNP. Het amendement zei eigenlijk van bouw een sporthal met de omvang die er op dit moment had. Dat is nu ook een 128 meter binnen dat budget van die 20 miljoen. En waar mogelijk 1080, zodat er onder huidige eisen voldoet die de sporthal had. Dus het college zal nou beschikje maken om toch die 1080 erbij te zetten binnen dat budget. En dat het net mogelijk is, dan moeten we weer om naar de oppervlakte die de sporthal nog had. Hoewel er nou 2 miljoen euro extra beschikbaar gesteld wordt, had Dwarsbelang Veenwouden mingde gevoelens en nog een protte vragen. Het is eigenlijk krek net, maar goed, ja, misschien hebben we een prachtige sporthal, maar misschien hebben we een te lietse sporthal. Dat zou dus ik het geval wezen kennen. En dat vinden we spietig dat dus die drie partijen net nog even teruggepakt hebben. Ze van wij kiezen of van Veenwouden en dan kiezen we gewoon even om duidelijkheid te creëren direct voor die volwaardige sporthal. De Rier had wel zijn van college, zet die in om tot die 1080 te komen. Dus ik moet nooit in overleg met mijn ambtenaren en zien wat voor mogelijkheden ben er, wat voor subsidiemogelijkheden ben er en kunnen we het alsnog redden om het deel te zetten van die 1080. En dus bloot Veenwouden van haar gevoel in de wachtkamer. Zeker nu er een nieuwe coalitie in Dantemediel komt, maar deze hobbel is naam. Nou, ik moet zeggen, ik ben helemaal kapot. Het is een hele spannende jongen, ik ga alle kanten op, maar heel dit schorsingen en nou ja, waar oorlezen waar wij dus net bij zijn en weten wat er gebeurt. Dus ja, ik vond het wel heel lang een spannende jong.